De gemeente Noord-East-Friesland werkt aan een nieuw terrassenbeleid. Bij een geerkomst in Dokkum besprutsen ondernemers en inwoners hoe het eruit zien moet. En de leefbaarheid in de binnenstad. Hier is ik zo in het boetegebied hier toch weer andere regels voor hoe het eruit ziet, maar ook bijvoorbeeld in de binnenstad. Nou, daar ben ik maar die mensen hier. En dat betekent dat we vanuit de algemene regels zien moeten op het moment dat ondernemers bij ons komen. Want geen ondernemer is hetzelfde, geen terras is hetzelfde. Het zijn op verschillende plekken, maar terrasboten, zonder terrasboten, op Mierendiek, op eigen terrein, daar ben je wel verschillen. En daar maken we goed gerak aan en goed naar zien. In de coronaperiode binnen de terrassen grutter worden. De gemeente wil hem inzetten om dit te behouden. We zien nou dat de mensen gewend zijn aan de terrassen en de omvang die dat hebben. Dus werd dat ken en werd dat geen probleem is, zodat in principe ik gewoon bestaan blijven kennen. Alleen dat moet wel op een gegeven moment binnen de vergunning gebracht worden, zodat het legaal is. En daar hebben we nou met wel. Ja, precies. Sjoerd Hania zit graag op het terras in Dokkum. Voor hem is veiligheid een wichtig punt. Vermindering van het verkeer, minder auto's in de binnenstad, zodat de veiligheid van de bewoner voorop staat. En zodat wij naar de beweging in de binnenstad kijken, gaat dat nog wel eens mis. Waar gaat dat mis? Op het Breedstedtenweg wij in ieder geval veel te vaak. Er wordt in verschillende richtingen rijden. Er wordt snel rijden, met e-bikes, met fatbikes en andere aparte voertuigen. Het verkeer is ook een belangrijk punt in de binnenstad. Hoe komt het met de autoluwheid? Hoe komt het met het parkeren? Maar dat eerst net opgelost worden voordat we naar de terrassen zorgen. Wat je keer is dat men zegt, ja, we zijn toch benauwd dat er hele strenge regels komen ten aanzien van de onkleding van terrassen. Dat er geen parasols meer mooi, maar reclame op wiels. De ondernemer vaak zijn parasol krijgt van een leverancier en die ik broeken maak. Dus nou, daar zit wel wat spanning op. De gemeente hoopt het voor in je maat maar een concept te komen, waarop reageren we de kin.